Het leven in Indonesië, in al zijn bonte schakeringen, keert meer en meer tot normale verhoudingen terug. Beladen met haar koopwaar begeeft de inlandse bevolking zich regelmatig naar de markten. Aan de rand van Batavia houden desondanks onze soldaten een oogje in het zeil om te voorkomen dat wapens of munitie naar de stad worden gesmokkeld. Vele marktgangers maken gebruik van de tram. Het gaat echter niet altijd even ordelijk. Wij vragen ons af, hoe zou een Amsterdamse tramconducteur zich hier voelen? Onze cameraman maakte deze opnamen in Tanah Abang, een inlandse volkswijk aan de rand van Batavia, waar weer de gezellige drukte van vroeger heerst.